Zware landbouwmachines drukken door hun gewicht de bodem aan. We noemen dat bodemverdichting. Een vruchtbare bodem bevat lucht en moet dus los zijn. Dat geeft zuurstof en ruimte voor de wortels en die kunnen dan beter water opnemen. Hier in Flevoland hebben we hele vruchtbare grond en het is belangrijk dat we dat zo houden. Daarom wordt er geëxperimenteerd met lichtere machines. Deze rijden via een GPS-systeem met hun wielen over smalle paden. Zo houden we de bodemdruk beperkt en de grond gezond.